very soon the winning car will be driven up here on this ramp. Car of the Year and the Geneva Auto Show is a perfect match. The most prestigious award in the automotive business, presented at the most important auto show in the world. The race towards Car of the Year 2016 started last year with a long list of 35 candidates, all of them very good cars, and only to reach this final is a great achievement. And it has, as always, been a very difficult year. Cars are getting better and better and offers more and more technology, with connectivity and autonomous driving as the latest trends. So, let me now present the cars fighting for the title this year. And some of you might know, I just love to say this phrase. And the nominees are there will be no winner without a jury. Now, let's have a short glimpse of the work of the jury. It's a big partnership between the Car of the Years and the Test Center of Montfontaine. I would like to welcome all the Coty's members today in Montfontaine. Welcome to Saram Proving Ground, northeast of Paris. Every year in February, the jury gathers here for the final test drives under identical conditions. Each jury member has 25 points that he has to allocate on at least 5 of the 7 finalists, with a maximum of 10 points for his favorite car. One of my absolute favorites for Car of the Year 2016 is the new Opel Astra. To me, it has a really nice package which combines, of course, the driving pleasure with the safety features, with the practicality and with the economy. To me, all these values together brings the new Opel Astra in a very hot position of Car of the Year 2016. It's quite unusual to have an expensive car on the shortlist for Car of the Year, but this big saloon from BMW, the 7 Series, is a very worthy contender because although the design is quite conservative, it looks quite like the last one. I guess they do that because bankers in Frankfurt like their cars to be a fairly conservative design, but underneath, everything is new. They've worked very hard to make it stronger and lighter than ever before, using many new materials, including a lot of carbon fibre. It's got some new safety systems and some very interesting new systems in the suspension to make it both enjoyable to drive and comfortable to ride in, which is very important for a limousine. You may think that we jury members vote as we please when we vote for Car of the Year, but actually we don't. In the statutes for Car of the Year, we have a passage that says that the Car of the Year should be a car with great value for money.
And when it comes to great value for money, the Skoda Superb is the car to beat. This is actually very similar to last year's winner. The Volkswagen Passat is built on the same MQB platform. A lot of safety gadgets, a lot of connectivity, but it's also more roomy on the inside and at a lower cost. So greater value for money than last year's winner. We really focused on what we got as feedback from the jury members of the Car of the Year. In fact, we looked back at some of the data that you provided us and some of the feedback, and we took it to heart. Car of the Year 2016 is obviously one of the most prestigious awards in automotive business. So we're very, very proud to be in the finals amongst strong contenders and competitors. And with this XC90, we hope we're going to win. I think that the Audi A4 is one of the possible winners in the list of the 7 finalists for the Car of the Year title. If you drive it, it has really outstanding driving dynamics, great handling. The acoustic inside the passenger compartment is really great. Also, it has a very well established image among the customers that Audi was able to improve even more with this new generation of the car. This is the Volvo XC90, and I think it's a beautiful new interpretation of the iconic XC90. It has beautiful design, interior and exterior, offers great luxury. On the technical side, it's a little bit a pity that Volvo decided only to produce 4 cylinders, but on the other hand, they have a plug-in hybrid and they offer great safety features. And for me, it's one of the favorite of Car of the Year 2016, and actually it's my favorite. The Mazda MX-5 should be, for me, Car of the Year because we are voting for Car of the Year and not Computer of the Year. I really like the car because I drive the car and I'm not driven by any electronic helpers, and therefore I think this should really be Car of the Year. The Jaguar XE is for me a great car to look at. And underneath it's got some special features. It's got a really nice chassis, it's got a nice suspension, and when you drive the car, the steering is almost perfect. I think a lot of people are going to love this car in this event. It's got really some nice engines, the petrol engines and the diesel engines are really, really good. Well, somebody said today that this might be the best group of finalists we ever had, and I think that's right. I would like to describe it as great successors to great successes. Now, back to Geneva. This is the magical moment now. Let's start. Here are the votings for Car of the Year 2016. So one large group left, it can still swing, it's close at the top. Here are their votes. As you can see now, the winner, Car of the Year 2016, is the Opel Astra. And here comes our fantastic trophy, Carl Thomas Neumann. You're welcome up on stage. Congratulations. Thank you. When I came here, we were so proud to be in the finalizers. But then I came here, I was so nervous. Yeah, I knew we had a good chance, but no one could really give me any indication where we are. And then you see we went from second place to first place to second place to first place. So I'm totally nervous, but we made it, and I'm very glad now. It means a lot. For me personally, but also for everyone at Opel and Vauxhall. Meneer Retour, gelukkig met de titel van Europese Auto van het jaar? Heel gelukkig. Heel gelukkig voor de Astra, want ik denk dat een auto het echt verdient. Het is een auto die volledig nieuw is voor ons, die vooral lichter is, tot 200 kilo. Dus ik denk heel blij met de prijs. Ja. Waar heeft de jury eigenlijk vooral jullie gewaardeerd?
Ik denk voor de package eigenlijk. Ik heb het over de vermageringskuur gehad, dus hij heeft echt veel gewicht verloren. Alleen maar met nieuwe motoren beschikbaar van de laatste generatie. De motoren van de nieuwste generatie beschikbaar. En ook connectiviteit. Het is een auto die echt in zijn tijd zit met die connectiviteit. Met OnStar beschikbaar, die heel belangrijk. Dus ik denk echt dat het een package is die de juryleden hebben gewaardeerd. Achter u staat een wedergeboorte van een icoon, de GT. Hoe realistisch is die auto? Zoals alle concepts, niet alleen bij ons, bij Opel, maar ook bij anderen. Dit geeft een beeld of hoe wij eigenlijk de sportwagen van de toekomst zien. Het is een heel compacte sportwagen, je ziet het, 3,85 meter. Het is veel korter dan een Corsa bijvoorbeeld. De Corsa is 4 meter, om u een idee te geven. Laag, tweezitter, eigenlijk nogal eenvoudig qua structuur. Dus het is echt een voorbeeld van wat het zou kunnen worden in de toekomst. En hoe realistisch is dat kunnen worden? Voorlopig zijn we het aan het overwegen. Het is niet, we zeggen niet, we gaan het niet doen. We zijn het aan het overwegen. Het moet toch een business case worden opgemaakt. En wij wachten ook op de reacties van jullie pers of publiek hier op het salon in Genève om die duw te geven om naar de productie te gaan. Ja, want jullie laten ons eerst watertanden met de Monza en nu met de GT. Precies, het is in dezelfde lijn. Dit is echt de volgende generatie na de Monza. De Monza heeft de grote lijnen getrokken en dit gaat nog het stapje verder, ja. Ja, want Opel kan naast zinnige auto's ook wel wat emotie gebruiken, hè? Ik denk dat we al een tijdje die emotie gebruiken, werkelijk, in de producten die wij op de markt brengen. Ik denk dat het heel duidelijk is geweest sinds de voorstelling van de Insignia bijvoorbeeld, die echt een mijlpaal is geweest in die evolutie. Maar nu met de Astra, met de Cascada, met de Mokka ook, die heel goed in de smaak valt bij het publiek. Ik denk dat we daar ook veel emotie tonen. We waren misschien niet de eerste met de Mokka, maar de Mokka heeft echt een goed samenvatting aangeboden van wat er op die markt kon gebeuren. En we tonen het nu met de verkoop in België, die heel goed loopt voor de Mokka. Wat mogen we in 2016 van Opel nog verwachten? In 2016 is het hoofdzakelijk voor ons de Astra Sportstourer. Dus de breakversie van de Astra komt in de lente bij de dealers en dat is de grote lancering voor 2016. Het valt hier uit de achtergrond wel op te maken dat we niet in België zijn. We zijn in Corsica en wel met een heel goede reden voor de test van de Honda Africa Twin. Nu, Honda heeft die motor al een hele tijd aangekondigd. Het is ook een motor die veel besproken is, maar nu hebben we toch eindelijk eens de kans gekregen om ermee te rijden. En het vermoeden is er dat de motor die hier goed presteert, dat ook zal doen in Vlaanderen. Want de wegen die we hier bereden hebben zijn heel verschillend. Offroadwegen, gewone wegen, eigenlijk ook zeer brede wegen. En ook de twee Africa Twins die hier bij mij staan zijn eigenlijk verschillend, want er is een DCT-versie, dat is een automatische versie met een dubbele koppeling. En er is een handgeschakelde versie. Nu, welke van de twee verdient de voorkeur? Persoonlijk gaat die van mij naar de manueel geschakelde versie, omdat het eigenlijk dichter aanleunt bij wat je altijd gewoon bent op een motorfiets. Maar anderzijds is het ook zo dat die DCT-versie zeker zijn voordelen heeft. Het is heel gemakkelijk rijden, het is comfortabel rijden en je hebt verschillende modussen om te schakelen. Dus het is bijna zo intelligent als een rijder. Dat is het nadeel. Nu, die DCT-motor weegt 10 kilogram meer en dat gewicht voel je wel een beetje in de bochten. Dus hij is ietsje zwaarder, maar wie eigenlijk voor comfort kiest, zal daar niet echt een bezwaar tegen hebben. Nu, de indrukken die we hebben van deze motoren, of van de Africa Twin op zich, hier in Corsica is ronduit goed. Het is een zeer veelzijdige motor. Zowel op de weg als offroad toont hij zich zeer sterk. En het tweecilinderblok is eigenlijk heel soepel. Het voelt aan alsof Honda heel precies uitgerekend heeft waar de kracht zich precies moet bevinden. Het is sterk onderin, maar het gaat ook heel ver door als je sportiever gaat rijden. En daar heb je dan nog de combinatie van de elektronica pakketten bij die op elke moderne motor wel zitten, maar die in dit geval toch heel goed uitgekiend zijn. Want ook voor offroad gebruik kun je een aantal dingen gaan uitschakelen, zodat je geen ABS meer hebt bijvoorbeeld op het achterwiel bij het offroad rijden.
Er is ook een instelling waarmee de motor in DCT-mode, dan in de automatische mode, gaat voelen of je steil bergop of bergaf rijdt. Dus het gaat heel ver en het is heel goed doordacht. En dat maakt dat het niet alleen een veelzijdige motor is, maar ook een erg gemakkelijke motor. En dat motorblok, ja, het lijkt erop berekend om net dat te leveren wat je wil en ook iets meer. Aanvankelijk waren er wel een beetje twijfels bij die 95 pk of dat wel genoeg is voor een 1000 cc tweecilinder. Nou, wat we hier vandaag al gedaan hebben, kunnen we daar bevestigend op antwoorden. Dat is absoluut genoeg. En we hebben zelfs de indruk dat er misschien zelfs iets meer in dat blok zit dan die 95 pk die Honda waarschijnlijk voorzichtigheidshalve aankondigt. Dus vermogen genoeg en ook een uitgebalanceerd rijwielgedeelte, uitstekende veringen. Het is een heel compleet pakket. Honda kiest ook voor de middenweg tussen wat er vaker is, die 800cc trails en de zwaardere 1200cc zoals de marktleider, de BMW GS. Ze zitten daar een beetje tussenin en eigenlijk bieden ze daarbij toch ook wel een beetje het beste van twee werelden. Deze motor blijft zeer agiel, zeer wendbaar, maar is ook sterk genoeg. Dus het is een heel compleet pakket. De nadelen, tja, als je het nadelen mag noemen, want er zijn natuurlijk oplossingen voor en er zijn zelfs optiepakketten waar je die mee kunt wegwerken, maar eigenlijk mag een motor, een 1000cc motor waarmee je gaat trailrijden en die aangedreven is door een ketting, wel een middenbok hebben. Het zou handig zijn om die ketting te kunnen smeren als je het achterwiel kunt losmaken van de grond. Middenbok zit inderdaad in het optiepakket en wat er ook in dat optiepakket zit, die ons toch wel interessant lijkt, is een hoger windscherm. Dit windscherm is niet instelbaar en het is goed voor gebruik op secundaire wegen, maar als je echt langere reizen wilt gaan doen, lijkt een hoger windscherm toch wel aan te raden. Nu, dat reizen, dat offroad rijden, je kunt je de vraag stellen voor wie is deze motor bedoeld? Het antwoord is heel ruim. Hè. Ik zou bijna zeggen voor zo goed als iedereen. Omdat je moet er niet mee op circuit gaan rijden, dat verwacht ook niemand. Maar dit is een heel veelzijdige motor die zowel op kleine wegen, stadsgebruik, offroad, reismogelijkheden, alles zit er eigenlijk in. En dat wil zeggen dat je bijna niemand moet uitsluiten als klant voor deze motor. Honda heeft hem ook heel sterk geprijsd in België. We zitten aan een prijs van €13.000. Er is ook nog een iets goedkopere versie zonder het ABS en er is een iets duurdere versie als je kiest voor het DCT automatisch versnellingsbaksysteem. Slotsom, Honda komt terug na ik denk 13 jaar sinds ze de laatste Africa Twin geproduceerd hebben. Als mijn geheugen me niet in de steek laat, was dat in 1993. Dus is er een lange rustpauze geweest. Ze hebben ook heel goed nagedacht over hoe ze dit moeten doen, maar het resultaat mag er echt wel zijn. Dit is één van de beste motoren waar we de laatste tijd mee gereden hebben. Japan quality. Yokohama.